Wanneer zijn jullie begonnen met die vriezen? In het jaar 2002, 2003. Met de hengst, eigenlijk met de eerste aankoop Beert. De nieuwe 17-jarige preferente hengst. Ja, beviel ons. In de buurt, in deze konterijen in Gelderland, waren veel Friese merries. En wij denken, daar moeten wij ook een graantje van meepikken. Terwijl we ook wel de Fries eigenlijk een heel mooi rastypisch paard vinden ook. Ja. Jij rijdt Beert altijd? Ja, van begin af aan. En wanneer is vanaf het begin af aan? Na zijn goedkeuring. Wanneer was dat? 2003. Toen ben ik hem op wedstrijden wat gestart. En ja, altijd gereden. Hij is natuurlijk altijd van begin af aan hier geweest en je bent er altijd dag en nacht mee opgetrokken. Dan blijft het toch wel een beetje een maatje van je. Het is wel geen kind van je, maar zo ga je het eigenlijk, ja, zo kun je het eigenlijk ook niet noemen. Kom eens, hey, let eens op. Zo ook weer niet, maar hij maakt er wel deel van uit. We hebben geluk gehad, mag ik gerust zeggen, geluk gehad met de aankoopbeert toen de tijd. Ja, die komt uit zo'n moederlijn, dat fokt super. Het is de jongste hengst die van het KFPS preferent gemaakt is op 14-jarige leeftijd. Dus dat is al bijzonder. Maar het was al gelijk het eerste jaar van Beert toen de veulens kwamen. Wij denken we moeten naar die veulenkeuringen toe, we moeten die eigenaren helpen. Het liep eigenlijk heel makkelijk vanzelf, want het waren veulens die er eigen presenteerden. En zo is het eigenlijk de hele loopbaan van Beert geweest. De paarden willen er eigen presenteren. Hij wordt nou 17, dus verkopen doen ze hem toch niet zo gauw meer. Dus dan weet je wel dat hij nou blijft en dan is het toch goed.